op zich heel goed, maar alles koolstraal. En dan kan je een stukje rustig rondgaan met de muziek. Ja, dat had wat privéomstandigheden, lidse band en een autobedrijf wat voor de drukte als je mij brengt. Dus ik kwam even een beetje op een leeg pitje te staan. Ja. Hoe lang zongst u al? Vanaf 2006 ongeveer, denk ik. Ja, zoiets. Ja. Ik ben er nog steeds en ik ken alles naar wat waan. En zoals juist, ik ben nog steeds bezig in de muziek. En nu brengen we de nieuwe single uit van Alex Koistra. Ja, dan begint alles wel een beetje te strekken natuurlijk in het lichaam. En al bestond heeg in de hemel, maar voor mij bleef staan nummer 1. Nou, Romy is een omke van mij. En Romy's muziek vind ik gewoon vanaf het begin al, het eerste nummer uitgebracht. Zijn muziek vind ik gewoon geweldig. Ja. Ja, de naam leeft nog steeds, de man leeft nog steeds hier. Ja. Hij is nog altijd populair, hè? Ja, dat gaat gewoon trouw. Je noemt me van Romy op het podium, dan doet iedereen mee. Dus ja. Hier is omgezet van Romy en we halen wat opnames samen. Dus ik denk dat we de bijkant dat nog doen. En we hebben beiden er een beetje een tekst op maken in Fries. En het gaat een beetje om meer dat ik alle dagen zijn muziek draai. Dus het pakt die en er komen zo'n trend naar je eigen. En dat zal ik zo beloven. Want ja, Romy heeft bij mij alles. Dat is maar één, dat is Romy. Reins en Jannie, hij is overleden. Maar zijn mem, vroeger is Romy varen gegaan. En toen er een beetje van het wetter waar kwam van de boot. En tot het moment, toen kwam er Harke bij een curry, mijn tosje in de oor. Toen zei Jannie, Alex, je bent. Wat doe je hier? Toen zei hij, wat denk je nou, zei dat ik me opsluit in zijn kajuut. En toen er bij Reens en Jannie in de kast kwam, en daar er een tieren west. Dus zag hij direct een productkameraad in Harke, maar ja. Het is een levensgenieter. Een echte levensgenieter. En hier gewoon hele mooie muziek. En het is een heel noffelijk persoon. Ja, koest ik net leuk op een worden, hier wie altijd vrolijk. En, Is er pro contact met hem? Nee, net een heel prettig. Wel in de muziek trof ik hem wel gauw eens even. En hier kwam wel bus met hem die op die feestjes en zo, maar verder net. Nee. Want in stem, die mis ik elke dag. Nou, die single Diep in de Nacht die is in 2008 uitgekomen op een cd. En later hebben we nog een stuk wat nummers opgenomen en dat zit Ode aan Romy zit erbij. En alleen dat is een beetje in de studio lezen blijven. En we willen nog graag op vinyl uithalen. Dan zijn we door bij Ode voor Romy aan de B-kant. Of ik zeg eigenlijk naar A-kant. En dat is een omke van mij, dus het zit een beetje in het bloed. Zij gaat elke dag, zo lang als ze kan, naar het kerkhof bij Kleine Meer. Ze loopt dan meteen naar die marmeren steen, maar haar grote liefde ligt. Het is een noemer maar een verhaal. Vertel eens. Nou, dat gaat over een motorongeluk, zeg maar. Een jongen die een motorongeluk reed. Ja. Dus ja. Besteed nummer of speciaal screen? Nee, het is wel een bestaand nummer, een bestaande melodie, maar de tekst hebben we zelf kunnen, ja. Er zijn zo'n 500 singeltjes uit, met elke artiest ongeveer. Ik ben met Romy begonnen met 1000, maar dat is ik rustig gewoon wat in aan zakken. Maar het budget van Piraten, ja, die kan ik net barren. Want er komen elke maand zoveel singles uit en ze kunnen elke maand die singles net kopen. Dus ik ben er zelf een beetje rustiger mee begonnen en wat verdeeld. Denk ik, nou ik iets bracht Wiep en Gary, deze single. Die heb vroeger bij Conor Moosjong. Nu krijg ik een deze single uitgebracht van Alex Koistra. Dus, en ik hoop je dat het gewoon slaat. Maar staat Twente over Issel, slaat het goed aan. Ja, ze bellen je en ze bestellen. Ik ga zelf net meer nummers van Romy op een cd of zo net, maar ik zong wel op de nummers bij de optredens altijd van hem, ja. Ja, zijn muziek lijkt me gewoon en ja,
Dat zit in de familie, denk ik, maar dat jong gewoon lekker. En ja. Ik ga nu alweer een stuk op het optredens staan, dus ja. Ja, ik had in de feestweek in Harkema nog even een zong. En laatst naar binnen Bestreen hebben we zong bij het Oldtimer Festival. En, nou ja. Beginnen we wat te komen. We beginnen wat te komen, ja. Romy leeft zeker voort. En dat kan je vernemen. Als er een feestje is, ze jongen de nummers van Romy en ze jongen al je mij. En dan sturen ze mij een telefoontje in de hand te praten, maar dan jongen ze al je. En dat is belangrijk. Diep in de nacht, als die nacht, wanneer hij weer in haar droom verschijnt, dan hoort ze hem zeggen: vergeet mij